Een zware storm in de nacht van 2 januari 1976 brengt grote watersnood in België. Een bres van 80 meter breed in de dijk van de Vliet, een zijriviertje van de Ruppel, zet heel Ruisbroek onder water. Het leger wordt massaal ingezet. Elders in Moerzeke hebben ook de Scheldedijken het begeven. In 26, daar moeten nog mensen geld bij. Wow. Hier, maar dat is maar tegen 1 uur, dus alles nog 10 loopt. De traagheid van de hulpverlening wekt algemene woede bij de bevolking. Oh, niks krijgen wel in ieder geval in de steek laten doen. Koning Boudewijn maakt zich erg populair met zijn bezoek in het getroffen gebied. De mensen nemen er geen blad voor de mond. 30 miljard voor de vliegers van een boeienhandsvloger boven en 300 miljoen voor de dak en in heel België, hoe is het mogelijk? De overstromingen worden uitgeroepen tot algemene ramp. De koning bemoeit zich persoonlijk met de crisismaatregelen. Het geld van openbare werken gaat voortaan niet meer alleen naar autowegenbouw.